Apeldoorn telde op het Marktplein het oude jaar weg. En frisse nieuwjaarsduik in zwembad Malkander. Het nieuws uit Apeldoorn en de dorpen. Dit is RTV Apeldoorn Nieuwsflits. Rond 11 uur 's avonds waren een handjevol mensen naar het Marktplein gekomen om gezamenlijk het nieuwe jaar in te luiden. Zij werden muzikaal opgewarmd door de Apeldoornse band Garf. Rond middernacht was een deel van het Marktplein gevuld en kon het aftellen beginnen. Burgemeester John Berens stelde samen met ruim 1500 Apeldoorners af. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gelukkig nieuwjaar! Veel gezondheid en geluk in ons mooie Apeldoorn. Dank jullie wel dat jullie hier allemaal zijn. Daarna brak er een groot vuurwerk los dat ongeveer een kwartier duurde. Terwijl vele kinderen, vaders en moeders binnen wachten, werd het buitenbad van het zwembad Malkander nog even gevuld door een regenbui. Ook werden een aantal sleutels in het bad gegooid. Bij het vinden van een sleutel kreeg de duiker een prijs. Nieuwjaarsduik Acres Stedendriehoek. Voor de hoeveelste keer wordt deze nu georganiseerd? Is nu alweer voor de derde keer. De derde keer? Ja. En hoe is het met het aantal deelnemers? Meer dan vorig jaar of niet? Nu is de inschrijving al hoger. We zitten nu op 350. Dus ik ben benieuwd waar het op uit gaat komen. We hebben plek voor 600. Voor 600? Ja. Kijk aan. En er worden ook prijzen beschikbaar gesteld, heb ik begrepen. Wat voor prijzen zijn het eigenlijk? Nou, we hebben een aantal activiteiten die gekoppeld zijn aan een crash. Dus een keer, je kan een keer disco zwemmen met je hele klas bijvoorbeeld. Maar ook een hele mooie prijs, een fiets. En ik geloof ook iets van de televisie zit er dit keer bij. Nu is het namelijk zo, nu is het water tijdelijk opgewarmd tot 21 graden. Ja, is eigenlijk wel zo cool dan. Het is veel spannender en veel stoerder om in een koud bad te duiken. Dat klopt, in principe is dat zo. Alleen voor de hele kleintjes is het denk ik niet zo prettig. Met name is het ook bedoeld eigenlijk voor de wat kleinere kinderen, denk ik dan, hè, deze nieuwjaarsduik. Voor het gezin, vooral voor het gezin. Ja, familieactiviteit. Ja. Rond 12 uur was het dan zover. In twee groepen werd er gedoken naar de sleutels. Of gewoon om fris het nieuwjaar in te gaan. Maar hoe koud was het water nu eigenlijk? En, echt koud? Ja, werkelijk koud, ja. Ja, het is ook heel lastig, want je ziet de sleutels niet. Was het koud? Een beetje. En je hebt ook een prijsje opgedoken, ja, waarschijnlijk. En jij dan? Ook. Ja. Was het erg koud? Ja. Hé hey jongens, jullie hebben ook gedoken, zie ik, hè? En dan was het koud? Ja, viel wel mee. Ja, jullie zitten als toer jongens, je gaat toch niet zo verwarmd bad duiken? Nou, dit vind ik veel lekkerder. Toch wel. En jullie hebben allebei een prijs? Ja. Succes ermee. Ja, bedankt. Om 1 uur was het afgelopen en werd er in het binnenbad de prijzen uitgereikt.